Hi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim en eventueel abonneer je op dit kanaal. Ik ga het hebben over Oekraïne. Het is zo dat Oekraïne Rusland is binnengevallen, dat weten we ondertussen met z'n allen. Maar het doel daarvan was mede, en misschien wel het belangrijkste doel daarvan, de Russen noodzakelijk maken om soldaten vanuit Oost-Oekraïne te verplaatsen naar deze situatie in Rusland. En het is een soort game of chicken, zoals het in Amerika heet. Wie blinkt er het eerst? Het lijkt erop dat Rusland nu eigenlijk zegt van, ja, ik vind het wel vervelend, maar ik ga nog steeds mijn soldaten niet weghalen uit Oost-Oekraïne. En dat laatste is voor Oekraïne noodzakelijk, want in Oost-Oekraïne zijn ze de oorlog aan het verliezen. Daar kunnen ze het op dit moment gewoon niet winnen. De overmacht van de Russen is daar te groot en ze verliezen dag na dag terrein. En de enige manier voor Oekraïne om dus de oorlog te winnen is op een andere manier oorlog voeren. Onder andere zoals nu door de inval in Rusland. En de Russen te dwingen dus om soldaten te verplaatsen naar andere plekken. Waardoor die overmacht in Oost-Oekraïne ten einde komt. Nou, we gaan even naar de Deep State Map. We zijn hier in de Deep State Map en dit is dat stukje wat de Russen nu verloren hebben, wat Oekraïne gewonnen heeft. Het blauwe is daadwerkelijk echt volledig in handen van Oekraïne. 3 dagen geleden, moeten we daar wel bij zeggen. En het grijze is waarvan ze zeggen van ja, 3 dagen geleden was dat al contested. Er was al de vraag wie er daar de zaak onder controle heeft. De afgelopen dagen is de uitbreiding nog verder gegaan. Dit is voor Rusland nog niet voldoende om in te grijpen. Nou, waarom zou dat zijn dat ze dat niet doen? Natuurlijk, er is het gezichtsverlies. Er zijn meer dan 80 kleine plaatsjes zijn er nu veroverd door Oekraïne. En het is echt een enorm gezichtsverlies. Dat is waar. Maar het doet geen pijn. Hier ligt niets van militaire waarde. Dus dat maakt dat Oekraïne meer moet doen. Nou, een van de dingen die ze meer zouden kunnen doen is om hier naar het westen en noorden uit te breiden. Maar dan nog steeds, daar zit geen plaats van waarde. Het enige voordeel wat je hebt is dat je dan een bufferzone in Oekraïne creëert en de lijn tussen de grens kan verkleinen. Want nu moet Oekraïne over heel die grens, en dat loopt dan hier, dit is de grens. Nu moet Oekraïne heel die grens bewaken met soldaten en dat is onhandig. Het zou veel handiger zijn als je dat op deze manier zou doen, dat je het zo maakt. Dan heb je een veel kortere grens of eventueel, want dat is nu al het geval, dat je het zo maakt en dan hierheen gaat. Mogelijk dat Oekraïne gedwongen gaat worden om dat te doen. Om dus verder te gaan dan ze van plan waren. Maar daarmee kunnen ze wel de grens die ze moeten bewaken verkleinen. Je moet dan wel veel grond veroveren. Dat is dan wel even het punt van lukt dat dan nog. Maar hier bij Belgorod, daar liggen dus wel heel belangrijke militaire doelen. Daar liggen reparatiewerkplaatsen. Daar liggen verschillende kampen. Daar ligt ook een vliegveld. Daar ligt een grote stad. Dus zou Belgorod in gevaar komen, ja, dan zou dat voor Rusland wel een punt zijn. Hey, nu moeten we invallen. Maar het is met name deze weg, hier tussen Koersk en Belgorod, die hier loopt. Ja, loopt ietsje links ervan. Die is belangrijk voor Rusland, want daar wordt dus heel veel aangevoerd via die weg. Dus als je die weet te doorbreken of te weet te bedreigen, dan is dat voor Rusland wel een zaak om in te vallen. Nou, dat is dus nu gaande van oké, wanneer gaat Rusland nou daadwerkelijk serieus werk maken van een actie? Rusland heeft nu gezegd van ja, we gaan wel loopgraven maken, we gaan graven, maar dat doen we ongeveer hier. Dan, iets daar voorbij nog en dan een flink eind van de grens af, 45 kilometer. Nou weet ik niet precies hoeveel dit is, maar op 45 kilometer van de grens is Rusland nu bezig om loopgraven te graven. Nou, het voordeel daarvan is, als dat Rusland zegt van ja, daar zijn we mee akkoord dat de bufferzone in Rusland ligt, met 45 kilometer kan gewone artillerie, Russische artillerie, Oekraïne niet meer bereiken. Dus dat zou betekenen dat het terrorisme van Rusland op dorpen en steden in Oekraïne daarmee afgelopen is in die regio waar Rusland dus terugtrekt.
Dus dat zou al een voordeel zijn. Maar ja goed, dat is dan wel een voordeel voor Oekraïne. Maar ze moeten die soldaten van Rusland lokken. Dus vandaar dat ik zeg, van, ja, ik denk dat het interessant kan zijn als Oekraïne verder hier naartoe optrekt. En dan met name, ja, natuurlijk hier dit onder in gevaar brengt. Ja, en wat ik al zei, deze weg, dat is zo'n belangrijke toevoerweg naar het front toe. Ja, dan is de vraag hoe ver komen ze hier om dat te doen. Lukt dat Oekraïne om die richting nog op te gaan? We weten dat er hier dus die kerncentrale ligt, hier ligt Koers. Dus er zijn zat doelen, maar die liggen allemaal heel ver weg. Verder dan dat het eigenlijk handig is. Want als Oekraïne daadwerkelijk helemaal hierheen gaat, dan is het idee van een kortere grens is weg. Dus het is Oekraïne erom te doen van ja, we willen met zo min mogelijk inspanning zoveel mogelijk rendement, dus die Russen trekken. Nou, die inspanning is hier minimaal geweest, maar ze hebben die doorbraak geforceerd, dat is mooi. Maar eigenlijk op een plek die dan militair gezien niet zo heel belangrijk is. En dat maakt nu dus even het punt dat Rusland kan zeggen van ja, laat maar zitten. Dat had Oekraïne niet verwacht, omdat Poetin natuurlijk gezichtsverlies leidt als een stuk van Rusland bezet is. Ja, dan is dat stuk wat ze bezetten te klein, dus dat moet dan groter worden. Ik ben heel benieuwd. Het was mooi geweest als ze direct door hadden gezet naar het zuiden, want er ligt natuurlijk hier een heleboel wind te halen. Ten eerste ook een verkorte grens, maar hier zitten die Russen nog steeds. En die zijn niet weg uit Oekraïne. Dus dat was natuurlijk ook wel een punt. Die wil je uit Oekraïne weg. En je wil ook hier de bufferzone hebben, ver van de grens. Dus ja, er zijn nog zat dingen die te doen zijn. Maar degene die als eerste blinkt, dat moet nu nog blijken. En dat spelletje, tussen een spelletje, maar dat is dus nu gaande. En ik weet ook niet wat de uitkomst is. Ze proberen elkaar uit balans te brengen. En dit is zeker een slag die Rusland niet verwacht had. En dat doet pijn. Maar het is nog niet een slag die zo hard is aangekomen dat Rusland de winst die ze ook in Oost-Oekraïne halen daarvoor wil laten schieten. Dus dat is helaas wel nu het geval. Rusland is nog steeds aan de winnende hand in Oost-Oekraïne, ondanks dit gezichtsverlies bij Soetja. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan, druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. En ga ook naar www.beursbox.nl, schrijf daar een gratis nieuwsbrief. En kijk in de beschrijving van deze video, want als je het interessant vindt om te kijken naar hoe je kan beleggen en interessante beleggingsmogelijkheden, dan staan daar wat tips. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!